Mijn gast van nu is Huub Schreuder. Bijna 50 jaar was hij werkzaam bij de Gulpener Beer Brouwerie. Maar sinds kort heeft hij een nieuwe lievelingsplek gevonden. Namelijk bij hem heim in de Dr. Schepelstraat in de woonkamer direct neven de kachel. Daar hebben we voor de Huub opgezocht om samen eens met hem te kallen over zijn werkzaam leven en ook waar zich nu allemaal mee bezighoudt. We zijn hier dus middag bij Huub Schreuder. Huub Schreuder is 65 geworden, een paar maanden geleden. Is vorige week gestopt met werken. Het is zijn eerste officiële vrije werkdag. Huub, wie vult dat aan? Oh, dus, ja, wie vullen dat? Het is even wennen, even alles anders. Hè? Ja. Het is niet, zoals ze zei, dat ritme was te huis. De tijdspakken, er per uur nog een deur binnen, Ja. op en neer. En het speel ik nog even naar heen. Ja. Maar jawel, ik moet er wel nog even aan wennen, maar het geeft wel leuke dingen. Ja. Ja. Die bent met 14 jaar de brouwerie gegaan. 14 jaar was ik, ja. Gewoon ik solliciteren op de Rijksweg met de man. Ja. Wie dat toen ging. Ja. Wieder de Kroon, onder Maxwellwinkel liep. En ja, toen ging ik solliciteren, maar dacht dat ik in de harmonie zat. Toen komt de brouwmeester, die maakte dus open en vervolgens dus de man vroeg dan of er jong ook kon werken op een brouwerie. En die zei toen direct erop van mensen die in de harmonie zitten kunnen automatisch naar de brouwerij komen, die hoeven niet te solliciteren. Dus dat was al heel merkelijk. Ja. Maar we hebben ook een periode gehad voor de brouwerie. Dat zei ze van, mocht je eigenlijk nog niet werken. Hè? Maar ik kan me herinneren dat ze uit de legerschool komt. En dan hebben we er via de Prinses Ireneweg naar hem ging. Ja, dat klopt. Het waren die broers van mij, de chef Zaliger en de Charles, en nog, die maakten daar een schat in de oven doen. Weer komen En die moesten ook geplekt worden, daar moesten papiertjes mee onder, dat die niet kapot komen, want je op de pin geduwd wordt in een kerk. Ja. En die vroegen me of ik ketsen moet komen plekken. Dat heb ik gedaan, dus van mijn 8e tot mijn 14e, 15e, dat ik gewoon jaar. En dat was best wel intensief, want ik ging naar de schooltijd ging ik daarheen en dan was ik op een uur of 9 of 10 was ik op ketsen plekken, want die de hele dag ketsen maakte. Ja. En op een gegeven moment toen moest ik op de brouwerie ook te spreken van het langer werken en het meer werken. En dan kon ik dat niet meer combineren, dan heb ik dat geen afgeboet. Maar dan heb ik niet alleen ketsen geplekt, dan heb ik ook hosties gehouden, weten, die slootzusteren. Daar heb ik ketsen met goed gevaren tot Venray toe. Dat morgens, en het zaterdag dan wordt het zaakje gepoetst en opgeruimd dat voor een mondagmorgen wat proper en fijn kost te beginnen. Ja, ik heb me daar op mijn gemak gevoeld. Dat is allemaal net samengegaan, de familie Kopenhagen en Schreuder, vond ik. Dus die 6 jaar Kopenhagen moet eigenlijk nog bij die 51 werkjaren erbij tellen. Ja, want van dat allemaal op kunt tellen, dan kun het al veel jaren werden. Ja, dan wordt het al heel veel. Ik heb toen best op de brouwerie geweest, maar dat wordt toen niet op de brouwerie, als ik me goed herinner, als ik moet vertellen. Maar wel wat doet de brouwerie? Zeg maar, we hadden nog toen nog een mosterdfabriek, een ijzerfabriek. Ja, ik ben er Frans Murers in de mosterdfabriek begonnen. Voor een ganz klein fabriekje. Waardoor wel mosterd aanvullen, maar dat mosterd wordt aangeleverd. Nou, dan gaan ze van hem zelf gaan maken. En de Frans Murers, dat was nog binnen een broer, dat was van Wieler, dat was een broer van de Pertenong van mij, van de Zeupmurers. Wat op de Kieburkel in het patronaat woonde. Ja. Dat dan mij, zuster van de pap van mij. Ja. En wie ik daar binnenkwam, ja, dat was ook een thuiswedstrijd. Jongske zagen, daar kom maar zagen. En toen ben ik daar een paar weken met gedraaid gehad, toen ben ik naar de ijzerfabriek gegaan. En daar was wel een juf kiezen, die ook wel in het bestuur van de harmonie zat. Daar loopt me wat papierbewegingen voor de harmonie. Daar had ik al een paar weken papier bijgebonden, daar had ik eigenlijk nog niks voor de harmonie gedaan. Het was wel helemaal leuk, ja. Dan heb best langzaam maar zeker overgestapt wie ijzerfabriek, mosterdfabriek weggingen. Die toegingen, heb zich ten plek in de brouwerie gevonden. Hè? Ook al eerder, want toen draaide de ijzerfabriek nog en wenn ze daar een beetje voldeed, dan wordt ze overgeplaatst. Ja. En dan ging ze meestal naar de bottelerie in, naar de bottelijn. En dan, dan word ik onder leiding van Ruud Soeren in de tijd, daar wordt er veel man. En daar doe ik dus allerhand hand- en spaanwerk, maar dat was veel handenarbeid. Flesje inzitten met de hand, afpakken van zo'n carousel met de hand. Dan moesten ze nog aan de lam zitten, dan moesten de flesjes nog gecontroleerd worden. Oogmatig zal ik zeggen, nu gaat dat allemaal via de inspector, dat gaat allemaal automatisch nu. Ja.
de worp dat troet van de link, dat geeft nu, dat is ongelooflijk. Alles computergestuurd, hè. Ja. Als we de etiketten nu op de beerflesje zien, hoeveel verschillende soorten etiketten heb je zich metgemaakt bij de Gulpener? Ja, best wel heel veel. Ja. Ja, want vaak worden zo, wanneer een nieuwe directeur komt of ze veranderen van staf, zal ik zeggen, dan wordt ook al eens een nieuw etiketje Wordt het geen net in een andere vorm? Er wordt, ja, of er komt de boermeester, recent heeft voor de boermeester nog erop gehad, dan komt er Jan Paul aan het bewind binnenkort. Ja. En ja, dan hebben ze ook wel een nieuw logo en dan hebben ze wel met de vrije brouwerij, zal ik zeggen, hebben ze ook wel nu etiketjes en nu dupjes. Ja. Wat mij opvalt is dat Gulpener zich altijd toch op een of andere manier van anderen onderscheidt. Als ik nu in de supermarkt rondloop, dan zie ik in ene keer de kratten van de Gulpener, daar zit een rode dop erop. Ja. Wie is dat bij die geuvel gekomen, wie ze daar werkt dus? Merkte daar dat die veranderingen immer en dat verschil met andere brouwerieën? Ja, voor mij dat zeker. Vervolgens dat ook wel aankomen. Wenn het zo gaat aan de orde wordt, dan wordt van tevoren gewaarschuwd. En wie ik toch begoos en verlieverd de Elling maar het beer in het zuiden, zal ik zeggen. Boven de Moerdijk, daar wordt niks. Naar Holland, wie ver dat zo zeggen, hier in het Gulpense. En pas weer pap van Jan Paul, die nu directeur gaat worden, wie die afgestudeerd wordt en hij komt naar Gulpen terug als directeur van de brouwerie. Toen zijn we eigenlijk naar boven gegaan met het, toen zijn we ook met vertegenwoordigers toch begonnen en die zagen ze een keer, jongens, we moeten nog over naar Holland, want toch werd bier gedronken. En toen zijn we ook landelijk gaan opereren. Ja. Maar dat is dan, gaat dan ook gepaard met een grotere omzet, meer werk, moderne machines enzovoort allemaal. Ja. Hebben ze zich daar immer bij geschoold dan, wie er met de machine moet omgaan als er nu iets komt? Ja, we krijgen dat aangeleerd. Wanneer er nu machine komt, dan moesten er weer andere mensen aan. En je hebt mensen die wat niet studie gehad hebben en ja, dat merken ze en dat voelt ze ook wel. Want wenn ze vroeger in het verleden, dan wist ik van Gikkeringen, bijvoorbeeld wat ze AB zaten, moeten de feitjes wat er zo doorkomen. Ja. En dan op een gegeven moment dan de treinen zo vlot lopen, dan hoort ze dat niet meer. Ja, dan wist ze dat onkonkelijk dat een beetje, zal ik zeggen, hè, wat de kersenlijns zaten we in het verleden, wist wat dat was. Ja. Ik heb 24 jaar weer gefiltreerd met rupaarmakers en hoe gefiltreerd wordt er ook de fusten afgevoerd, handmatig. Ik weet gans in het begin wie het ook kwam, toen vulde van nog fusten afhouden. Omdat ik ook nog van hele en halve spreek. Gans zijn halve, wie we op het Gulperplaats zeggen. Omdat ik nog vaat heb gevuld van 100 liter houten. Dat waren nog joekelen. Dat waren, die moesten met 4 man op weggelegd worden. Die kosten maar niet, de zo'n vervuur. En dat was best een beetje primitief, maar ook een leuke tijd, zal ik zeggen. Ja. Maar behalve dat beer in de flesje vullen en in de vaten vullen enzovoort, heb ik ook veel in de tijd gevuld met glazen vullen, hè? Aan de tap. Ja, dat is... Hoe ben je erop gekomen? Dat is een beetje gegroeid doordat ik word op een of andere manier handig in. Mijn pap zei, maar dat had ze van mijn opa. Oh. Die doet ook veel in buffetwerkzaamheden en die wordt in de harmonie, dat blozen die gaat. En dan helpen die op de manier financiële steun voor de harmonie, want ze nog heeft verkogen. En die komt van VZ, van Moelingen, of ik weet niet, een of ander Belgisch pleisje, gekleed pleisje, die kwam die opa. En zo is ook de Schreuder in het Gulpense terechtgekomen. Ja. En op een of andere manier heb ik dan, houden we dat ontvanglokaal, het wordt geen kelder, dat loopt op de binnenplaats. Daar van de smederie van Ruud Kelien, vroeger. En daar ben ik begonnen met een glasje beertap. En die zogen een beetje dat ik daar een beetje handig in word. En destijds wordt Verhagen, de pap van oud-minister Verhagen, die wordt toen hoofd van de boetedienst. En die zoog dat en die zei, ik wil jou een beetje meer instrueren. En toen komen toen van de buksjes kon voor piepjes krijgen, met haar naam Gulpener. En hij wilde per se dat ik zo tapte dat er schoen ophoed in haar naam Gulpener. En dan hou ik met hem 3/4 vaart getap in dat kellertje. En de gullige shot ben ik in een gekregen. Maar toen was ik daar zo weet dat ik dat heel goed koos volgens hem. En het zou ons voor een bezoek van de familie Rutte in het ontvanglokaal. En dan heb ik dat bediend gehad, rechtsbedienen en de wetswal, die regeltjes wat erbij huren. En dat had me goed afgegaan. En sindsdien ben ik daar immer ingegroeid en ingebleven. Ik speelde voor 27 wedstrijden. Met de veteranen van de brouwerie, tegen de Braan, tegen de Leeuw, tegen de melkfabriek. En dat ging heerlijk. En ik tapte dat, ik verzorgde dat helemaal goed. En dat ging prima, ja. Het ging nog best wel goed af. Ik zat er daar voor vandaag. Ja. Oh, fijn.
En dan nu best ik gestopt met werken. Nu ga je dich meer toeleggen op die hobby. Ja. Als je dat als hobby kunt beschouwen, en dan bedoel ik niet de harmonie, dan bedoel ik die kleinkinderen. Ja. Daar hebben ze nog wel tijd. Wie oud zijn de kleinkinderen van? Ja, de oudste is 7 en de jongste is nog geen jaar. Dus dat geeft me opa de hang voor. Ja, daar kom ik wel met verder. Dat geeft me wel leuk, ja. Ja. En dan nog de harmonie daarbij nog? Oh ja, jawel. Ik ben er wel als bestuurslid gestopt sinds kort. Omdat een paar dingen die me een beetje tegen de boers op stonden. Dat heeft ze wel eens. Komt geen jeugd naar binnen en die zijn het niet anders, die willen het anders. Ja. En dan heb ik niet veel, de heer heb gezegd, dat doe ik niet aan mee. Ja. En ik heb al gezegd dat ik alle activiteiten wat van de harmonie drieën of kunt, dat ik die helemaal blijf steunen en ook met blijf helpen. Ja. En dat is toch meer leuk een leven geweest over de harmonie. Precies. En zie ik dat repeteren, tenzigs en het uittrekken, dat heb ik helemaal geweldig gevonden. Dat wil ik ook blijven door, zolang wie me goed helpen kan blijven. Ja. Moet je nog heel veel jaren plezier aan wensen. Ja. En vooral ook aan de kleinkinderen. Ja. En die bedanken voor dit gesprek.